Een kippenvel moment voor mij is zo de kick die je krijgt voor de match. En dan roepen ze zo mijn naam af. Nummer 12, Anna Koelberg. Ik ben Anna Koelberg, ik ben 17 jaar, ik speel volleybal. En ik zou het echt cool vinden als we met de Yellow Tigers ooit op de Olympische Spelen kunnen staan. Ik ben gestart met volleybal omdat mijn vriendinnen dat eigenlijk deden in de lagere school. En ik deed ook nog zwemmen en tennis, maar dan moest ik van mijn mama en papa wel kiezen. Dan heb ik volleybal gekozen omdat ik me daar het meeste amuseerde. Mijn mama en papa waren vroeger het volleybalkoppel van toen. Maar ondanks dat hebben ze niet gezegd dat ik dat moest gaan doen. Maar toch heb ik dat gekozen. Volleybal is pas serieus geworden op mijn 14. Toen we met de selectie meededen aan een achtlandentoernooi. En ik werd uitgekozen tot beste middenblokker. Sindsdien is mijn ambitie wel sterk gegroeid. Na zo'n match denk ik gewoon zo van, hier doe ik het echt voor. En hiervoor heb ik altijd zo lang gewerkt en zo. En dan denk ik zo, ik doe het echt super graag. Ik geniet er wel van om naast de volleybal gewoon een beetje te chillen met mijn vrienden en quality time te hebben met mijn mama. Want ja, ik zie haar niet zoveel door internaat. Mijn mama is nog redelijk speels en ik ook. En dan zijn we altijd zo overdreven enthousiast of zo. En dan moeten we superveel lachen en dat is altijd wel fijn. Ze zegt niet super vaak dat ze trots is op mij. Maar dit weekend heeft ze dat wel gezegd en ik was wel... Dat deed mij wel veel. Ik krijg wel vaker te horen dat mijn grootste kwaliteit op het veld mijn energie en mijn enthousiasme is. Gewoon omdat ik altijd zo de eerste ben die zo'n beetje staat te springen. Mijn coach heeft een keer gezegd dat we niet te veel moeten nadenken en dat we gewoon moeten doen. Dat is ook een goede omschrijving van wie ik ben. Omdat ik een beetje YOLO ben en ook niet te veel nadenken en zo. Als jonge speelster is de steun van BeGold zeker een extra meerwaarde. Dat pusht me wel om er elke dag voluit voor te gaan. De Yellow Tigers hebben nog nooit op de Olympische Spelen gestaan. We zijn er wel ons bewust van dat dat niet zo een makkelijke opdracht is. Maar het zou wel fijn zijn om de eerste generatie te zijn die daar mag staan.